Where is Bibi? Oké. Ik denk, waar is Bibi? Want het klopt net. Spidey, Skittle. En de rest, maar daar. Daar komt ze aan. Oh, gelukkig. Ik wil haar gewoon echt net vinden. Oh. Oh, ik dacht echt even, die luidt in de veert of zo. Oh. Maar ze stiert lauwe daar te eten. Want ik heb juist daar een beetje extra gas doen. Oh. Hey. Bibi. Oh, Spidey. Sally. En korallen. I don't bring them in the pasture yet. So I thought they have to move because of the other. So they can move in the arena. Yes, there they are. Bella en Blomke. Kom maar, Sally. Gaan we naar binnen. Oh. Hey, korallen. Huh? Blomke en Sally. Bella? Hey. Nou, kom maar.
Rijntje, Rijsie, Yveske and Boukje. And because the pasture is getting wet already, I don't put Sally. Oh no, Rijntje. But Sally and Coralla can go in the arena. Coralla. And Sally. Bella. Hey. Blomke. And they can watch outside there and see their moms. Yes. There's Coralla. And there's Sally. Coralla and Sally. They were relaxed in the arena. And now I try to do them in the pasture again. Together with Rijsie, Rijntje, Yveske en Boukje. Hey Rijn. Hoi Ben. Wat dan weer? Nog klusjes op de boerderij. Ja. En wat ben we nou aan het zien? Nou, de oude pas toen, maar er is ik een nijer. Nou, dit is even zien van dichtbij. Wat is de orde? Eerst de orde. Daar is de oude. Wow. Een echte paddenstoel, rood met witte stippen. En Daar is de nijer. toen zeggen we nog één. Wow. Gewoon 2 bij elkaar. Oh, ik schrik. Bist u hier? Ah, de spoor mij. Ik spoor die, jij bent een kroep die. Oh, dit is kroepen. Oké. Geef wij klusjes dan. Ja. Ja? Doei. Do you wanna go inside? Hey, Yveske, Boukje, Sally, Rijntje, Rijsie. She's not in a hurry, Coralla. Hey Tije, moest je daar even gaan staan? Daar. Dan doe ik zo meteen het hekje op en dan blijf je daar staan, oké? Coralla. Ben ik gewoon 2. Ja, derde en derde. Daar heb ik gewoon lekker nog in doen. Yes. Ruimer, deze is met zoen. Nou, krijgt stiekem al. Oh.
Waar Boukje? Rijntje. Oh, Yveske. Kom. Nee. Hey. Kom. Kom op. Hey. Sally en korallen. Hey, we hebben een nijhinder. Nee. Een nijenpony. Nee. Is het pony taaien? Nee, ik ben gewoon tijden. Oh, oké. Ik wil een hinderlaaien. Nou, ik is er eentje wel even aaien. En Boukje ik? Ja. Hey. Hey, vallen. Hé, maar dan moet je daar wel in bluwen het, dat alle hinders in de boxen staan. Taaien op Rijntje. Ik wil ook een video zetten. Was het ook even op YouTube, je mooi? Ja. Ja? Oké. Hey. Hij trilt heel veel. Ja. Hey. Oh, hij beweegt. Ja. Nou, weer stappen. Ja, ik help. Bibi? Hey Blomke. Hallo? En Bella. What are you doing, Blomke? Bella, sorry. Ew. What are you doing, Bella? Hey. Hey, Blomke. Oh. Hey. Hallo. Oh, en dat is korallen. Hallo. Hey. What? I really don't know what Bella is doing. Why? Hey, why? Hey, Bibi. Hello. And again, Bella. Why? What are you doing? Hello? Stop it. Okay. Hey, korallen. Hey. Oh, Skittle was just shaking. Hey, Spidey, Peach, Glendy, Daisy, and Skittle. Hey. Oh, Skittle did roll in the mud. Yuck.
Hé, Rijsie. Hé, jongen. Zo even los. Kom. Yveske. Hey. Sally. Rijntje. Oh, wait a moment. Hey. Bellen. Lomke. Oh, be careful. That's what I mean. Rijntje en Boukje. Rijsie, kies ik weer in de box. Hey, korallen. Hallo? In de box, kom. I take my long arm before I get kicked. Spidey en Peach. Nee, that way. Rijntje. Sally. Yveske. Goed zo. In de box. Braaf jongen. Oh, braaf. Goed zo. Well, that's going better. Hey, goed zo. Rijntje. Boukje.